Ja, dat is wel. Nou ja, mijn werk hangt daar. Ik hou van abstract fotografie. Ik vind het heerlijk om gewoon buiten rond te hangen, meestal in Amersfoort of daarbuiten. En mijn oog trekt altijd, dat is vanaf het begin dat ik fotografeer, die trekt naar roestige paaltjes, scheve paaltjes. Dus ik zie ook overal waar ik fiets in Amersfoort bouwcontainers staan. En dan denk ik, oh wat prachtig, die verflagen daar is langsheen geschaafd, daar zitten butsen in, dat gaat roesten, komen verschillende kleuren in. Dat bewerk ik in Photoshop, totdat het allemaal er meer uitkomt. Ik word ook steeds vrijer in dat bewerken. En dan, nou ja, dan komt dat eruit. En ik zit nou te zoeken ook hoe ik de beelden in beweging kan brengen. Dat is een videofilm die door Ewout van Roon gemaakt is. In een tentoonstelling jeuk ik mijn handen altijd. Dan denk ik, ik wil zelf wat doen. En nou ja, aan de draaischijven kun je zelf als bezoeker kijken welke je het mooiste vindt. En in de vitrinekast zie je hoe het proces gaat van een beetje rondhangen op plekken waar eigenlijk niks gebeurt. Ik zag al een paar dingen hier, een scheef paaltje en wat dingen in het korte staal op de vloer. En omdat dan eigenlijk, ja, dat heeft zijn functie verloren, het is soms lelijk. Het is in elk geval niet gemaakt, bedoeld om mooi te zijn. En om daar dan het mooie uit te halen en dat een tweede leven te geven, dat is wat ik doe. Ja. En ik hoop dat jullie ervan genieten. Ik heb een hoop mensen ook meenemen. Ik noem ze altijd dichtbijkijkers. Je kunt er zo doorheen kijken. En dan kijk je eigenlijk al abstract. Als je zo kijkt, zie je de hele ruimte. En dan ben je daar vooral mee bezig. Maar als je hier doorheen kijkt, zie je vormen en kleuren en lijnen. En dat is eigenlijk ook waar ik met mijn foto's op let.